Dit is Simmer in Friesland live vanuit Jistrum dat het dorpsfeest in volle gong is. Ze zijn nou in de gong bij de Stwolledoens en ik denk ik maak maar even een roetje maatbaan. Kom zo mee, hè? Ja. Ik smokkel even een beetje, hè? Ben ik een stoel meer. Hoi, hey, dit is Dirk Bruusma. Hey, ja. Regisseur van Hebeka. Klopt, inderdaad. Ik op culturele reis. We zijn op reis naar 2018. Nou, kom ik die haast nog wel zien. Dit is Simmer in Friesland live. We zijn dus op het dorpsfeest in Jistrum. En Douwe Heringa, heeft u nog een goed boek gelezen de laatste tijd? Nou, dat heb ik zeker. Ik heb een prachtig boek lezen. Dat is dit boek van Klaas Henstra. Duvelbommers en Wonderdokters in de Wouden. Die wieren hier een heel soort. Dadelijk praat ik met hem. En hij had een hele goede tip om van het roken af te komen. Ja, en als je het hebt over Jistrum, dan heb je het over Joost Wiersma. En als je het hebt over Joost Wiersma, dan heb je het over Jistrum. Ik ben nog steeds een beetje achter de poest. En Jistrum, dat zucht er Zuid. Simmer in Friesland live. We zijn op verschillende locaties in de provincie dat van alles gebeurt. En hier in Jistrum is het dorpsfeest. En het dorpsfeest dat jet ik bij uw cultuur in de breedste zin van het woord. Want ja, als je uit een dorp komt, dan jet dat stukje dorpsfeest erbij. Dat maakt je te waardje binnen. En hek het door een dorpsfeest, dan hek het natuurlijk over de versierde wijn. En naast mij zit de winnaar van deze wijn, de versierde wijn. Waar bist je? Ik ben Diti Terkema. Hij hem lang onder de gong best, maar deze prachtige wijn. Nou, eigenlijk maar heel kwaad. Nee. Ja, we hebben eind maart hebben we de eerste vergadering gehad en we winnen er eigenlijk heel rap uit wat de wijn wordt zo. En vervolgens hebben we 1 keer in de week bezig geweest, maar de feestdagen hebben we vrijnam. Ik nog? Ja. Dus, en toch is dit resultaat, Delce. Eigenlijk maar weer wat dichterbij, want die band zitten die is zo prachtig in. Hallo, maat, zie je die mooie gloedjes? Ik dacht je hem toch een imitatie, maar het ziet er prachtig uit al hier. Waarom deze wijn? Nou, we hebben in Jistrum hebben we een zwellenwal staan met overzweltjes. En die hebben we bezocht night to night. En het thema is, daar zit muziek in. En we hebben zoiets van, we hellen de zweltjes waarom naar de squalstraat. En op die manier de Jistrumwal op de squalstraat. Wat heeft dan het maatje van een dwarpswijn? Dwarpswijn is een versierde wijn. Nou ja, goed, het is voor alle band natuurlijk. En ik had er zelf nou 2 op zitten. En elke 2? Nou ja, diezelfde dat je super krijgt de vraag stelde. En daar zit nog een die mij de noos dat gaat uitstekt. Dat is al je? Ja. Nou, diezelfde die bruine, die trutje, dat is een vogeltje. Nee, grapje. Maar wat is de mooie om mijn kost en wijnmaatje? Nou, inderdaad, het mij me koordwam. En nou ja, we winnen nou heel rap uit. En dat is gewoon heel erg noffelijk. En dan elke jonne, of tenminste één week in de jonne, toch maar snel daarmee bezig. Nou ja, en als je dan de eerste prijs winnen, dat is natuurlijk geweldig. Ja, dus de eerste prijs, ik wil eigenlijk nog even naar de wijn die je naast zit. Want dat is de publieksprijs. Het prachtige draaiorgel. Oh, jongens. Wat zul je hem draaien mooi uit? Waar kun je mij wat vertellen hier? Ja, volgens mij is dit Reens Broersma, hè? Ja. Kunnen wij zo wel praten of moet dat ding even na? Kunnen we even na. Hier zit een heel mooi draaiorgel. Ik praat het hier even voor je, van de store ding. Ik kan je wel even helpen. Hoi. Hoi. Wat een mooie wijn hier. Ja. Ja.
Ben je hem je lang bij jou in de gang geweest? Ja, best wel. Is er ook wat maken? Nou, net echt. Nee, want toen is het ook heel druk maar ringstekken, hè? Ja, Vertel eens. ja ik doe met mijn vriendje aan ik ringsteken. Dus Dat is toch heel goed? ja, Een heel soort oefening. ja. En dan nog wel tijd om op de wijn mee te gaan. Jo. Wat is er nou mooi aan op die wijn? Ja. Ja, ik vind het wel gewoon leuk om op verschillende wijn te wijzen. En dan ging slook ik roem met het jildbakje, hè? Ja. Aardig wat jild binnen, helle? Ja, voor mij. Valt wel mooi. Nou, ik zit er een euro in zitten. Nou, volgens mij is dat wel volle meerwurg, want het ziet er hier prachtig uit. Nou, er zit muziek in, dat is het thema. Wij gaan oer naar onze kandidaat voor de Simmerhit, die het Omroep Friesland deze Simmermaatje wil. De opdracht wie om dat zelf te doen. En de tweede kandidaat die dat live spelen zal bij u is Reinier Ipma met Mindai. Wat is er mooier als de Ieremol? De zinnen komt kwek nog net oorlog. Gwut stadig wekker, ha mi sliep al hoorn. Ach, ik rommel je eerst nog maar on. De zinnen zet mijn het in het brood. Silka's in mijn voeten in zo. De vogeltjes fluitje op loede toon. Langs de simmerdijk komt er on. Ja, dit is mijn dag. Niets die bij in bij. Op binnen als een vogel in de lucht. Oor zee en stroom. Ik viel me zo vrij. Alles is als mij. De zinnen schijnt de hele dag. Door het Frieske loon. Er is een heel soort feestje in Jistrum, want de christelijke basisscholen De Vinnen bestiet ik 100 jaar dit hier. En naast mij zit de oud-directeur Riepke Sietsema. Ik wil graag mal bij jou beginnen. Wat is nou het belang van een squalle hier in Jistrum? Een squalle, kan je zeggen, is het sociale het van een dorp. En zeker voor een Liedsdorp is een squalle heel wichtig. Ja, 950 inwoners zit Jistrum, hè? Ja, ze wordt 150 inwoners. En de squalle is het plak waar de ouders en de bennen wat treffen, moedje, afspraken meidje. En ja, daar ontstaat het sociale leven van een dorp. Dat verbindt mensen, ik. Het verbindt heel duidelijk ouders en ben. Het lijkt mij wel moeilijk als je in een dorp zit. Hè. Je kent natuurlijk elke niet en je weet waar ze huid, wie is. En dat kan een voordeel wezen, kan soms misschien niet een nadeel wezen. Wat vind je jou? Nou, ik vind het een voordeel. Ik vond het altijd heel noffelijk om te weten uit wat van eerste uit een baan kwam. Om het zo maar plat te zeggen. En in het laatste van mijn onderwijscarrière hier ik weet zelfs dat ik ouders hier die ik vroeger als leerling in de klas had hier. En dat is wel heel aardig. Wat voor leerling wie Melle Leegstra nou bij Gelieks? Nou, Melle Leegstra wie een toekenleerling met moeltje op goede plak. Oh, Ja, en dat had er ik in zijn verdere leven had er ik goed weer maken, mag ik zeggen. ja, ik vreeg het net voor niks, want hij stiet je kleer om uit squalkoor het speciale noemer te zingen wat ze schreeuwen hebben vanwege het 100-jarig bestaan van De Vinnen. En volgens mij is dat nou spelen. Let maar jaren, jongens. Meer als 100 jaar verlien je nog je squalle weer. Weer een ploegje meesken, dat doe geen lichten dier. Er moest likals in eerste maar een eigen squalle komen. Voor Jistrum christelijk onderwijs, ja, sa moest het dags komen. Uw squalle is nou 100 jaar, daar ken men net omheen. In uw christelijk onderwijs, in uw eigen smoeken vinden. Masters kwamen, juffers gingen, ja blauw en kwad als lang.
Alle dagen in de klasse klinkt er een bennezang. Wat de toekomst brengen mogen, wij weten net hoe het gaat. Maar wij hopen dat de squallen nog weet hoe lang bestiert. De squallen is nog 100 jaar, daar kan men net omheen. In uw christelijk onderwijs, in uw eigen smoeken vinden. De squallen is nog 100 jaar, daar kan men net omheen. In uw christelijk onderwijs, in uw eigen smoeken vinden. Nou, dat had ze prachtig zong die band. En wat zil ze wurg wezen, want wat had ze hier een feest. Het feest op Squalle had ze al gaan. Onder oor ik maar de muziekvereniging Joost Wiersma, die ik verskate prijzen woon. En daar wie die namen weer, Joost Wiersma. Douwe, kun je u meer vertellen over deze bijzondere inwoner van Jistrum? Nou, ik denk het wel. Ik misschien wel net, maar ik heb weer wel een naast bestaan die er alles van weet. En dat is Klaas Henstra. Dag Henstra, jou hebben een boekskreun, duivelbanners en wonderdokters in de wouden. En dan hebben we het over deze Wiersma, deze Joost Wiersma. Waar weer dat? Joost Wiersma, dat wie een wonderdokter en die wennen hier in Jistrum. En dat wie een van de verneemste wonderdokters die we hier in Friesland hebben. Wat die man? Hij moest eerst het vee genezen. Maar binnen de kwaste keren waar hij uitnodigd door allerlei mensen om die mensen te genezen. Dus toen stapte hij oer op mensen. Wie het een soort strieker of zo? Nee, het wie hij geen strieker. Hij werkte bij geneesmiddelen, bij planten, etc. die hij zelf zocht. En toen op een zeker moment maakte hij een tuintje achter zijn plaats en hield de geneesmiddelen dichtbij. En er weer nog een tweede mogelijkheid. Hij joeg de band Jeffer Jistrum opdracht, want daar praten we al over meer dan 100 jaar in, opdracht om planten te zieken. En je had wat mooi bracht, wat hij beroekt had eigenlijk. En dat is wel iets heel speciaals. Ik bedoel, we maken het wel even proberen bij mij misschien, maar net echt. Wat is dit? Dit is een vliem, maar dan moeten we even hier wijzen, want zo we maar even een ier hebben. Nou, en dan op een gegeven ogenblik dan jat er een slaghout bij. En dan waren er een tikje jong op dat slaghout, met dat slaghout op die vliem. En dan ging de ier iepen. Zo, er zit al een lietse puntje. Dan ging de ier iepen en dan kwam het bloed eruit. Ja. Nou, ben toch dat mensen dan te volle bloed hien en dan moest er wat aan dienen worden. Ja. En dan dacht men dat en ben daarvan beter waren. Ja. De verneemde aderlating. De verneemde aderlating, ja. Maar hij heeft nog een hele goede tip die bij jou daar eigenlijk nog wel broeken kennen, hè? Ja, er zijn een heleboel mensen die ben natuurlijk zwier aan het roken. Nou, dat moet ophouden. Nu zitten we hier vlak bij de Burgermermar en daar bloeit een plant, dat is de kalmoeswortel. En hij zei, als je hem nou van het roken afwollen, dan moet je hem een kalmoeswortel nemen en dan moet je hem op sobje. Nou, en dat is de oplossing om van het roken af te rijden. En werkt het dat? Hij jood ik proberen? Ik heb het nog net bezocht, maar ik zit binnenkort al beziekje. Oké, dankjewel. Ja. Klaas Henstra, had je het boek lezen willen? Het is echt een heel leuk boek. Duvelbanners en wonderdokters in de woorden. En Miranda, op die kalmoes sabbel je. Ik weet dat het wat voor die is, maar... Welkom, dames en heren. Het is uw feest, de trouwerij van Jistrum en Hebeka. Welkom. Oliver Scott, ik zeg het al. Ik meen ook bij de broekspolder wezen moest. Ik wist net dat het op ijsbaan wie Oliver Scott. Best er net lullig voor ik haal zo voor die. Zo, ik heb nog een mooi bosje bloem voor die mij. Nou.
Ja, dat wie een liedsstukje uit de presentatie die Jim Justjoen aan het dorp dien. Dirk Bruinsma, regisseur van Hebeka. Dat stuk dat oren hier pas spielisel hier in de omjouwing. En dat is onderdeel van de culturele reis. Lees eens uit. Nou, we zijn eigenlijk op reis naar 2018 met z'n allen in Friesland. Dit is er een liedstitje van, want we spelen de voorstelling Hebeka in 2012. Hier in de Broekpolder bij Jistrum. En we zijn eigenlijk een soort kennismaking met het dorp aan het waan. Dus we gaan in een liedse 3 repetities. En even met de Snierskapers, de toneelvereniging hier aan de slag west. En deze liedse act maken. De Snierskapers, dat moest even uitlezen trouwens, die namen. Waarom had dat de Snierskapers heten? Nou ja, zat mij ter eer is kwam, je moest vroeger dit dorp uitscheppen. Of zichzelf naar boeten scheppen. En het dorp wie dus vrij isoleerd. Doordat het dus maar mensen vanuit Jistrum, vanuit de lokale bevolking, is dat heel wichtig voor die hele culturele reis? Dat maar mensen uit het dorp gebeurt? Het is zowel voor de reis 2018, het project van de culturele haardstad, heel erg wichtig, als dat het voor u als organisatie heel wichtig is. Wij werken graag met de mensen en net van bovenop. Hey, wij planten hier net even een voorstelling del, maar we gaan echt het dorp in. We zorgen wat voor kwaliteiten dat er in het dorp zitten. Zoals de muziekvereniging Joost Wiersma een rol spelen. Dus heel fast, ja, die komt altijd weer om. En ja, misschien ook wel mensen uit het dorp die een rol krijgen in het stik. Te jaren met professionals. Ja, en dit wie dan, het houdelijk wie dan de verbintenis die je maar dat dorp omgaan. Kun je wat meer vertellen hoe die vaststelling Hebeka, dat is Russisch voor hemel, hè? Ja, juist. Hebeka niet best zijn, maar we dat eigenlijk uitspreken, maar via dat maar heel gauw weer. Ja, dat ben ik net zo goed in. Nee, nog zelf ook net. Maar Hebeka gaat over onze huidige maatschappij. We leven in een consumptiemaatschappij. We willen steeds meer, we willen steeds luxer, we maken steeds meer werkje. Maar waar draait het nou eigenlijk om in het leven? Wanneer binnen wij nou eigenlijk gelukkig? En het bent toch vaak dit soort dingen. Met elkaar praten, in contact wezen met elkaar. Dat is nou heel gelukkig. Ik ben hartstikke gelukkig. Van dit gesprek. Hartstikke gelukkig. En ik met de Snierskapers en mij wat je in Jistrum bad. Dit is een mierskipzin van deze tiert. En hoe is het Juster ontvangen, deze act? Nou, ik moest hartstikke wat leidje en ik wie heel druk met de muziek waren. Die soms even wat mis, die muziek, mijn schuld. Maar de Snierskapers hebben prachtig spelen, de waard goed laken. Ik denk dat iedereen het hartstikke mooi vond. Ja, nou, zo zijn wij dus op die culturele reis. En even mij met die acteurs, mag ik wel even zeggen, ik ben verder, hè? Dat denk ik wel. Jongens, en actie! En daarbij ben Jistrum en Hebeka nog officieel trouwd. Jelgoor een dikke tut. En op naar 10 september naar de huwelijksnacht. Je is mij, Frank? Ja. Zullen we die kant uit? Wij maar weer heen. Geen daar maar heen. Zegt al? Oeh, dit gaat goed, ja. Net de hut door de bochten. Oeh, mijn rok. Het is een tijd dat er een heel soort mensen uit Friesland gaan vanwege de krimpel. Dit wordt nog maar eens even een keer nemen. Wij zien je juist de oren kant op, want er ben ik een heel soort families die het mooi alle leefden hier in Friesland wennen bij hier. De familie De Vries in Jistrum. En dan ga ik eerst even naar de allerjongste ta. Hoi, dat is Wiebrig, hè? Ja. Vertel eens even, waarom is de familie De Vries nou een leuke familie? Omdat iedereen aardig is en het is gewoon een leuke familie. Iedereen is aardig en het is wel een leuke familie. En vind je het ook wel leuk wenjen in Jistrum? Ja. Is ik naar de squallen? Ja. Ja, nou. Doof is het hartstikke leuk om je te wenjen. Ik ga even naar Willem De Vries, want die zit creërs in pak. Waarom? Nou, omdat ik officiële scheidsrechter van de KNVB, daar werk ik voor. En alle zaterdags sturen me op paard naar je verenigingstad waar ik heen maar. En is dat dan iets het voetbal wat bient? Ja, zeker, absoluut. Waarom? Nou ja, bij deze vereniging ga ik zelf voetballen, 20 jaar lang in het eerste, voor Jistrum. Met alle plezier. Met voetballen en trainers en leiders. Dus wil ik bedanken daarvoor. En, dus iedere familie en omkes, die had ik vroeger voetballen. Iedereen is verbonden met voetbal hier? Ja, heel veel met voetballen. En ik met de muziek, Joost Wiersma. En dan zit ik gewoon van mijn omkes erin. Dus, ja, want Sietse De Vries, die ziet ik bij de muziekvereniging, hè? Ja. Wat vond je daar mooi, jongen? Ja, muziek is mooi. En is dat muziek dan wat je bient toen Jistrum? Ja. Ja. Dat kent toch eigenlijk in elk willekeurig dorp? Ja, ze horen al wel goede klaps, maar ze hebben een goede en ik ben er niet. Dus ja, dus ze hebben een fantastisch fanfareorkest en ik mag er graag in spelen. En wat maakt het uniek, Jistrum, van jou om je te wenjen? Ja, dat weet ik niet. Het is een mooi plakje, verder weet ik het ook niet.
Ben je hik en tuin en je blauwe? Ja, ik doe immer wat, ja. Ja. Ik moet op naar het touwloeken. Ben je van touwloeken? Nee. Wil er iemand met mij naar het touwloeken? Wat zijn jou? Ja, dit is die een, ja. Ja, dit is die een, vreeg het vrouw de Vries. Die zal ik wel denken van, wat moet ik hier toch lang zitten? Dat is soms zo. Wij zijn onderwijs naar het touwloeken. En dan draaf ik weer hier over de ijsbaan heen. Op Bliksemse ben ik al begonnen. Dan zie ik een verste prik hier in Jistrum touwloeken. Het is dwarpsbelang. Hoi, aan de ene kant. En de feestcommissie aan de andere kant. Je bent van de Pleetse Belang, hè? Ja, ik ben de ex-voorzitter van Plaatselijk Belang. En de feestcommissie wint. En de feestcommissie wint, ja. Wat voor dorp is Jistrum? Jistrum is een dorp met pit. En als ze er wijzen maar dan missen er alle jaren. En zeer actief. En, Oh ja, je hebt net een kleine mensen die het eigenlijk in type hebben van bestuursfuncties en zo? nou, het wordt wel heel steeds moeilijker, omdat ik bij de partners werken. Maar tot nota is die nog op te lossen. En we hopen in de toekomst dat het zo blijft. Want het is toch belangrijk voor de leefbaarheid van het dorp. Zeker weten. Nou, ja, ik ben achter de poes. Je hebt eens wel te pakken hier op het dorpsfeest. Dit is Johannes Pitstra van de feestcommissie. Ik herken jou haast net. Nee, maar dat mag ik net. Net iedereen met zijn wat best natuurlijk. Hè? Waarom ben je hem verkleed? Nou, dat jij er een beetje bij het feest. Hè? We hebben bepaalde thema's en de klaaien we ook nevens. Ja, en dat touwloeken, dat is ik echt traditie hier, hè? Dat is een hele traditie. Alle buurten altijd in Sjenmander. En dat wordt de sterkste wint natuurlijk. Hè? Smokkel je hem wel eens? Dat doen we nooit natuurlijk. Hè? Ook hebben we eens van mensen niet dan stiekem trainen en zo? Nee, dat doen we nooit. Ja, dan moet de auto stuk weer dat ze trouwen maar dat we ongeluk of zoiets. Dan oefenen ze, maar voor de rest, nee hè. Je hebt er nooit spul hoor. Helemaal niet, nee hè. Nee, hè. Hoe gaat het juist, jong? Het gaat hartstikke mooi. We hadden heel mooi, jongen, knap water iedere keer bij. En vanmorgen, ik ging je iedere keer. Ik ben wat zo warm van de touwloeken. Maar nee, het gaat nou hartstikke mooi. Alles mooi op schema, erin super. En win je hem altijd? Tuurlijk, maar dan ben we net feestcommissie, hè. En dan smokkel weer wel eens even natuurlijk, hè. En wat voor lol heb je er nou uit om dit feestje te organiseren? Ah, ik ben net jou, hè, zeg maar gewoon doen. Wat voor lol heb je eruit? Ja, zo mijn man er wat regelen en waan en zien wat er al achter hangen, dus hoe dat je werkt en dat is hartstikke leuk. Heb je er wel tijd voor? Ja, we moeten het van mij natuurlijk, hè. Nou, wat ik nog even tijd van Maatje is nevens mij de Stwolledoens. Dus mij, ik denk dat we haast stap binnen aan de finale van de Stwolledoens. Ik doe nog 1 ronde mee. Is het voor mij tijd om aan te kondigen. Ik krijg super wat op de stem. Komt net omdat ik in het feest zit, net trouwens. Dit wie Simmer in Friesland vanuit Jistrum. Orenwieken ben we in Drachten. Daar is het festival Simmer Days. Muziek en theater. En daar doen we dan ik weer verslag van. En er is dan ook een vaststelling in het Rams van Culturele Reis. De ronde tafel. Picknicken is dat voor gevorderden. Heel wat oors. Nou, als de muziek begint, ga ik maar de Stwolledoens mooi doen. Hoi! Pak een stoel en je wordt het mee. Stoel vandaag. En laatste ronde. Stoelendans.